Doei geitjes. Doei doei geitjes. Doei doei piekies. Wat zou je zeggen? Wat zou je zeggen? Ik rond in het veldje. Jessica! Hey! Wow! Wow! Goedemorgen! En naar je vlog. We zijn onderwijs naar de theatertuin. Even de beestjes eraan. En daarna maar we op naar Ljouwert. Maar nog even wat verjelken bij de macro helje. En zaken gaat naar de kapper. En Jelke moest eigenlijk nog even naar je Squon gaan, want dat is echt niks meer. Zie ik die wat zaken bij de kapper zit, daar in de buurt zitten wel een paar Squonwinkels. Dan kan ik het daar even struinen. Morgen, Jon en ik gaan op vakantie, dus ik ga Joert en morgen nog. Maar ik wil Joert wel zo vol mogelijk alles in de auto doen en dat soort dingen. Want morgen middag binnen de paardendagen in Driessen wat er zwaard. En dat is altijd wel heel leuk, dus dan wil ik eigenlijk morgen middag nog wel even zien. Met de band. Even dat we daar misschien heen fietsen. Dan is het mooi met de hindernissen mee fietsen. Dus dat lijkt me wel heel leuk om morgen mee te doen. Hallo! En nou ja. Ja, dat wie tante Ilse, dus die verdruut. Ja. Maar van Joert is op de planning nog even de laatste dingetjes. En de auto vast wat inladen, zie dat het alleen wat past. Ik ga toch nog heel wat er bij wij hele kennen, dus ik ben een beetje grutsk op mezelf. Want het weer vies te volle. Maar op zich wie het wel lekker om even dat oerzicht te gaan, dan just ik echt van, oh dit is echt te volle. Als dan troost een paar in tassen en just net hoe vol het eigenlijk is. Dus dit weer wel een goede tip van mijn zus. Wij gaan op naar de theatertuin, beestjes doen, koffie helje. En dan aanslopen. Nee, Ljouwert, ik neem je mute, bij mij. Ga je zitten doen. Je zaak is daar op de fiets, maar misschien. Komt er daar om. Let op. Wachtje. Weet je er nou? Ja, daar komt er. Ja. Daar is er. Mami. Jo. Ik is zo mooi. Ik moet stoer. Ja? Het stoelen, die kon gewoon zo horen. Want ik ging gewoon zo eromheen. Zo'n hele lietse lome bocht, zeg maar. Ja, ik ging gewoon zo. Hoe is het niet te sturen? Ik deed dit en toen ging die helemaal zo van naar daar helemaal tot daar. Cool. Nou, nog een rondje, joh. Wie herinnert erop? Oh, en ik ga je nog een bad lekken van Beppe Klaasje en wat zwembroeken. Want nee, die broeken dat natuurlijk... Ja, hier komt de Westkat. Daar. Die broeken dat daar natuurlijk prutten biedt wetter. Dus dat ga ik even uitwassen en dat ben ik Beppe Klaasje daar. Komt het er al weer aan, Hilda? Ja? Ja, dat is hem haar. Ah, goeie! Dank je. Hilda roept die. Wat weet er? Hoi zaken, zei ze dan. Oh, je zon op het boom. Oh, lekker. Doei, geitjes. Alle beestjes hebben we eten. Ik zal nog wel even van de vakantie alles nog weer even bijhalen. Even wat heeën en biks en spul. En lekker eten. Oh, lekker eten, jongens. Heerlijk. En dan boor maar even vrij dat die de beestjes dwabbelen. Want dus gaat mem geen ek op vakantie. Dus nou was Ilse en Tjibbe bij wat thuis, maar die doggen u zijn hoenen en uw kat ook al. Dus dat werd wel heel vol van Tjibbe. Dus ik vreeg even naar boer maar Jan op die vat vee zwaar wel. Ik denk dat er dat wel wil. Dat ze aanstek nog even een hiftje en nog even dat is wat spul bijhalen. Dat er daar net om voortgoed. Dat alles hier wel gewoon is. Doei geitjes! Doei geitjes! Doei piekies! Doei knietjes! Ja, wist, daar hebben knietjes, hè? Doei knietjes! Doei keesjes. Goedemorgen! Waar is je? Hoi! Famke! Wie is toen ik bij Beppe? Ja. Hoe is het met die? Goed. Wat ziet er cool uit? Hij is een mooie tas. Wauw. Ja, maar donsje. Wat ben je aan het zien? Donsveskes? Je bent donsje, Famke. Ik wil zelf donsen. Ik wil zelf donsen, hé. Ik wil zelf donsen. Oh. Welk veske hem er krijgt voor? Zit je er maar even op. Dan wie maak je koffie? Kwak. Kwak.
Wat dat Nijntje? Wat zo? Boe, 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 boe. Wat voor beestje krijgen we nou? Die hele nek. Geef dat ik ze? Natuurlijk. Ja, daar krijg je er hit van, hè? Roekoekoekoekoe. Oh. Oh, wat een leuk visje, Famke. Al je dieren. Al hier op een borkerij. Wauw. Applaus! Wat zou je zeggen? Wat zou je zeggen? Ik rond je een pijltje op. Zaken rond je een pijltje op. Oh. Het is een correctie, ma'am, hè? Auw. Oh, weer wel grappig. Nou, we binnen jullie oud. Gaan we eerst even naar de kapper en dan gaan we naar een schoonverheidje te regelen. Zaken? Ja. Oké. A few moments later. Nou, let me eens even zien, zaken. Ik ben er haast bang van. Een spiderweb. Een spinnenweb. Ja. Super cool. Maar ik heb hier wel op vakantie, jongen. Hè? Ja. Nou, we zijn nog even een schoonverheidje, joh. Ja. 6 hours later. Nou jongens, we gaan heel liauwt aanstruund voor schoonverheid. Maar die wil specifiek soort. En die is er net, hè? Of net in zijn maat, of net in de... Die eten we, maar net in zijn maat. Of net in de goede kleur. Of net in de goede kleur. Verdikken. Nou, had er pech. Maar de orde nog maar gaan. Vies dat? We gaan op naar de auto. Hildo had er nog met aan de bed. Passen hem nog wel, al ben die ben Die ben echt oud, ja. Nou ja, het is het dus. We gaan op naar de koers. Hildo lijkt lekker te koersen. Zaak wordt het met Rolf Jan. Jelke is in het hok dwaande. Dan hel ik het even wat eten voor de guide naar Soap. Dan gaan we even op een golfkar. Het hebben we. Daar gaan we. Wat zo lekker fris op een golfkar. Windje op mijn kop. Mike Walloer. Pak je hier. Nou, ik nog even binnen op hebben. Alles weg binnen. Dus ik het voet even te plak zetten. En dan zit ik aan voet even naar onze oma Jan om te vragen dat die op het vee passen wil volgende week. En ons dan wel chippen, dat bedrijf denk ik. Maar straks van hem wel saai, dan werd het misschien wel heel veel. Die zit lekker op je schoen en kat passen. Dus ik lees er weer dat oma Jan het er wel. Die is ook wel echt een veeman. Dus dat zou wel heel mooi wezen. Ik ga even achterom richting de wees. Ga je maar niet, jongens? Oh, mooi, Matties. Goed, mooi, vriend. Nou, Ilse en Chibbe zullen dus op de hoen passen. Maar dan zal ik hier even de trampoline eraan hellen. Want ik kan hier mooi los in de tuin. Hebben we voordat even een waakhoen. Dan komen ze direct net samen bij huis. En nou, dan kun je vet hier. Ik kan hier mooi wat badje. Maar dan hel ik de ronde er even voor de zekerheid. Oh, dat die net weer helemaal kapot gaat. Dus dat zet ik even aan de ronde eraan. Even zien hoenenhak. Even zien dat alles nog compleet is. Dat er nog brokken ben. Alles even checken. Dan hebben we de beestjes in ieder geval indekt. Ik ga hulp. Of eigenlijk net. Want Ilda weer wekker, hè? Met Mac. Maar moest eigenlijk even de ronde eraan hellen. Net springen, maar ja, dit is echt wel leuk. Dit is makkelijker. Jeske! Hey! Wow! Wow! Jeske, rustig. Wat doet hij al hier? Jeske! Pim. Spring! Oh, kun je zo springen, man? Wow! Jeske, wil mij springen? Kom maar. Hilde wil graag als mij springst. Goed zo. Springen. Jeske, kijk springen. Ja.
Jeske, kom, spring. Oh, wat hast du gevonden? Een takje. Jeske roemt de takjes op. Hilde ik een takje? Hast du ook? Met mij in. Wee! Gaat het hoenenbrokjes hellen? Blomkenvaart. Ja, Jeske die pakt ook even een plantje. Dan hebben we het even niet gepakt, Hilda. Nou, de roon is er al. Kun je Jeske mooi los in de tuin zonder dat er ding vernielt. Dan mag ik alleen even een beetje denken, je wordt er morgen nog met Hilda. Voorzichtig ze in de midden blijven. Denk erom. Wat heb je in je hand? Een pakketje. Die moet even weer om. Breng hem haast nog even weer om. En. Hopla. Is een squintje aan Oh. Het zin is je het net al te best. En nou, maar ik was een keer. Ik weet niet wat het is. Ik hoop dat het in de auto richting Kroatië goed is. Dat vind ik volle belangrijk. Nou jongens, het weer een hele drukke dag. Ik zou nog een pakketje we waarom brengen we het eten op Helly en al je ook het voor jou. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Om een uitje vlog. Doei!